De eerste oliebol van 2018, mensen. Yo mensen, super tof dat je weer kijkt naar weer een goed nieuwe video. Mijn naam is Max, of toch nog Marcus. En ja, het is donker en het is avond. En dit is mijn studio. Een soort van, moet het nog een beetje worden. Het is nog niet helemaal een studio. Maar moet het zo van worden. Ik ga om 6:30 naar kaarslicht bij, of Glendit bij kaarslicht. Ik ben heel erg benieuwd wat het is en hoe en wat. Het thema is circus of zo. I don't know. Ik heb het ook nog nooit meegemaakt, dus ik ga het vanzelf zien. Ik neem jullie weer gewoon gezellig mee en doe alvast een blauw duimpje. En dan zie ik zo meteen weer in Glendit of zo. Dus ik ben heel erg benieuwd en dan zie ik zo meteen. Oké, ook al zie je me niet, dan hoor je me wel. We zijn nu in Glendit aangekomen en het is koud en er staat een klein windje. Dus ik ben heel erg benieuwd, dus je ziet me niet, maar je hoort me wel, dat is het belangrijkste. Dus ik ben heel erg benieuwd en ik merk dat ik een beetje verkouden ben. Dus als je me af en toe zo hoort doen, dan ben ik verkouden. Dus ik ben heel erg benieuwd wat we gaan zien en wat we gaan doen. Zie je me niet, maar hoor je me wel. We gaan nu maar terug naar de auto, omdat het hier echt super druk is en zo. Het is wel mooi verlicht, zoals je kan zien, echt fucking mooi. Wel wat redelijk wat dingen gezien, zeg maar. Alleen het is echt super druk. En we gaan blijkbaar misschien bij een van de tankstationen misschien wat drinken halen. I don't know. Of ergens onderweg, ik weet niet of we iets tegenkomen, maar geen idee. Dus we gaan dus nu terug naar de auto. Ik vond het op zich wel van leuk en het was ook heel erg druk. Oké, de eerste oliebol van 2018, mensen. Het is wel lauw, maar wel lekker. Nou, we zijn dus nu net terug en zoals je kan horen, denk ik een beetje. Hij is wat lichter, dus ik ga even hier staan. Zoals je kan horen ben ik verkouden, dus ik denk dat iemand mij heeft aangestoken. Fucking vervelend en fucked up. Ik hoop dat het morgen minder is en ja,
dan zit ze maar, was dit gunnend bij kaarslicht of zo. Het was, we waren er heel even geweest, zomaar niet echt heel lang of zo. Maar goed ook eigenlijk. Ja, ik vond het op zich wel vet. En zo, het was echt typisch druk, dus ja, dat was een beetje een nadeel. Maar ja, het is dan ook zo'n evenementje, daar gaan dan heel veel mensen heen ook. De mensen die er wonen, denk ik, gaan erheen, dus ja. Nou heb ik in ieder geval dat jullie dit een leuke vlog vonden. Vergeet niet te abonneren en reactie achter te laten, dat delen met vrienden. En natuurlijk een mooie blauwe duimpje te geven. En ja, ik heb nog steeds dit verband op mijn vinger. Dat mag er maandag af. Dus dat komt helemaal goed. En morgen ga ik iets super vets doen. Maar dat zien jullie morgen, zeg maar, in de video / vlog. Dus ja, het wordt super cool, super nice. En dan haal mijn moeder mee op. En voor de rest zeg ik niks. Dat zien jullie morgen wel in de video. En dan zou ik zeggen, filmpjes meer, link daarvan zit in de beschrijving. En voor mijn merchandise ook link in de beschrijving, via mijn banner en ook voor mijn social media in mijn banner of aan het einde van de video. En voor mijn merchandise ook aan het einde van de video. En ik had mijn kaart uit een beetje weggehaald. En even kijken hoe laat het nu is. Oh shit, het is 9:30 geweest. Nou, ik ga zo tanden poetsen, mijn lens uitdoen, mijn jas uitdoen en zo. En alles uitdoen en slapen. Dus ik zie jullie morgen bij een nieuwe video. Later mensen.